kunnen paarden tandpijn hebben? Paarden gaan in het wild toch ook niet naar de tandarts? En blijven paardentanden levenslang groeien? Feit of fictie? 2 toonaangevende dierenartsen met een grondige expertise in tandheelkunde bij paarden ontrafelen diep gewortelde mythes en onthullen de waarheid achter elke knarsende vraag. Aan de tand gevoeld. In de gemiddelde paardenwinkel vinden we een overaanbod aan bitten. Maar zijn er eigenlijk factoren waar we rekening mee moeten houden of zijn er tips die we kunnen gebruiken wanneer we een bit kopen, Wouter? Zeker. Nu, het hele verhaal over bitten, daar zouden we waarschijnlijk 3 uur over kunnen spreken en nog niet de helft behandeld hebben. Maar misschien moeten we in eerste instantie eens kijken naar het begin. Dus hier heb je een beeld van een mond van een paard waarbij we gewoon de mondhoeken geopend hebben en dan zie je dat daar eigenlijk geen vrije ruimte is. De tong die raakt tot tegen het gehemelte en dat doet ze net zo goed bij ons als mens in rust. Dat doet ze net zo goed bij uw hond, bij uw kat. En natuurlijk is het zo dat de evolutie er niet voor gezorgd heeft dat er bij paarden extra ruimte zou komen voor een bit. Dat is helemaal niet. Dus dat is belangrijk om daar rekening mee te houden. Dat elk bit dat wij in de mond van ons paard inbrengen tot op zekere hoogte zal interfereren met de normale anatomie, zeg maar. Komt er dus eigenlijk op neer dat we goed in de gaten hebben dat alles wat wij in die mond gaan plaatsen tot op zekere hoogte de weefsels die daar van nature zitten gaan verdrukken. En mensen overschatten heel vaak de grootte van de mond van hun paard. En dan zeggen ze, mijn paard heeft een klein mondje en nog steeds zouden zij bijvoorbeeld een bit hebben van 13,5 centimeter, iets wat heel gangbaar is. Als je gaat kijken naar de hoogte bijvoorbeeld tussen de lagen van de onderkaak en de bovenkaak, of je kijkt naar de breedte tussen de linker en de rechter kaaktak, dan zie je dat we altijd spreken over 2, 3, 4, maximaal 5 centimeter. Dat is toch belangrijk om mee te nemen, want als we dan praten over bitten, dan praten wij meestal over 11,5, 12,5, 13,5. Als wij kijken in ons cliënteel van paarden, dan zou dit een heel representatief beeld kunnen zijn. Dus het gros van onze ruiters, en met het gros bedoelen we meer dan 80% van onze ruiters, gebruikt een bit wat naar onze normen eigenlijk te breed is. Wat betekent dat het eigenlijk vrij ver uit de mondhoek tevoorschijn komt als je een klein beetje druk op 1 teugel houdt. Dus wij houden een beetje als vuistregel aan om bij beperkte druk op 1 teugel en de mondhoek in de normale soort van verticale positie om niet meer dan 1 tot 1,5 centimeter zichtbaar stuk bit te hebben. En we weten dan daaruit weer dat bitten die te breed zijn ook significant het risico verhogen op het ontstaan van bitletsels. Bitletsels zien wij op heel specifieke plaatsen. Wij zien die op de lagen, wij zien die op de mondhoeken, op de tong, wij zien slijtage aan eerste kiezen, maar het gros van de bitletsels bevindt zich eigenlijk allemaal in de onderkaak. Die letsels worden heel vaak veroorzaakt door ofwel chronische druk, maar als het echt door een bit komt, meestal door wrijving van een bit, te brede bitten die heel veel zijdelingse beweging gaan vertonen en of scharnierpunten van een bit of abrupte overgangen. Elk scharnierpunt heeft de potentie om weefsel te gaan beknellen. Denk niet dat jouw paard, omdat hij 1,70 meter groot is, dat hij ook een 13,5 zal nodig hebben. Wat heel belangrijk is te kijken naar de breedte van een bit en te zorgen dat een bit niet al te veel zijdelings gaat bewegen, want het is dat heel vaak frictie veroorzaakt, wrijving veroorzaakt of wat beknelling van weefsels veroorzaakt in scharnierpunten. En als je dan weet dat meer dan 65% van de paarden die bereden worden actieve bitletsels toont, ja, dan hebben we daar toch zeker als ruiter en als dierenarts standaards een taak te vervullen om toch te proberen dat cijfer naar beneden te krijgen. We moeten toch zorgen dat we op een goede manier met ons paarden omgaan. Een hardnekkige mythe gaat over enkelgebroken en dubbelgebroken bitten. En daarvoor pakken we best een schedel. In dit geval is de tong vervangen door een rode doek. Wanneer dat we ons enkelgebroken bit in de mond leggen op de plek waar dat hij zou moeten liggen en druk zetten op het bit, dan zien we dat de tong ingedrukt wordt en dat de punt van het bit wel degelijk weggaat van het gehemelte. Simpelweg omdat een tong een spier is en een vrij flexibele structuur.
Dus wij zien zelden of nooit letsels in het gehemelte, simpelweg omdat als ruiter onmogelijk is om een punt van een enkel gebroken bit naar boven te duwen, naar boven in het gehemelte te duwen. Dus bij druk op het bit gaat het punt van uw enkel gebroken bit steeds weg van het gehemelte. De enige uitzondering is wanneer een bit echt enorm veel te groot is. Dan spreken we over een bit van 13,5 centimeter voor een Shetland pony. Maar bij een normale maat van bit zien we nooit letsels in een gehemelte met een enkel gebroken bit. Dus dat is een belangrijke factor om rekening mee te houden. Wanneer dat we dan naar een dubbel gebroken bit zien, dan zien we in ons cliënteel al sinds net meer letsels. Simpelweg omdat er meer scharnierpuntjes zijn. Er is meer relief in een dubbel gebroken bit. En een bit ligt niet stil in de mond. Een bit beweegt continu van links naar rechts bij druk op de teugels en bij een bewegend paard. En het zijn de scharnierpuntjes of het relief die ervoor zorgen dat er meer kans op letsels is. Dus wanneer we moeten kiezen tussen een enkel gebroken en een dubbel gebroken bit, louter gebaseerd op het risico op letsels, dan zou ik eerder naar een enkel gebroken bit gaan. Dat allemaal gezegd zijnde is de allerbelangrijkste factor de ruiter. Er kan met eender welk bit een letsel veroorzaakt worden en de beste ruiter zal met geen enkel bit een letsel veroorzaken.